Ruud begint. Ja, dan zit ik voor de jaar. Hij heeft niks, hè. Hij komt erbij, hè. Spijt, dan moest hij het zien aangooien. Man die... Hij wil dat opnemen. Hij heeft het wel. Dat schud je even te lezen. Kom draaien, hè. Ja, raak. Nee! Nee, alles of niks. Ja, raak. Zeker om René, bliksem, het is ja, de snodderglad. Nou, we zijn hier met samen weer in het pik zitten. En ja, we zijn hier al 15 dagen aan de gang. Als je het mooiste is met dit is, een beetje wetter erop, dan gliert het tot aan mij. Ja? Dan zie je weer nou vallen en die had er 14 dagen uitwest. Die achterovergang, toen weer het iets nagletten. Maar ik weet nog niks meer, hè. Ik ben met die man aan het praten. Dus. Kun je hem zelf nog even redden? Ja, zeker, ik heb uit je redden. Ik neem het even door de boekhouding. Ik ben een penningmeester. Waardoor het mensen altijd in de war. Ja, derde termijn? Ja, dat zal ik best. Dat, Maar het is maar aardig fanatiek hier. ja, zeker. We zijn volle fanatieker op zo'n 2 cent euro steken dan op een tientje om samen te zitten. Ja? Ja, tuurlijk. Maar als je hoe die man, je had het nog krijgt zien hoe die man tekeer ging. En als die geen mes dat is het allermooiste. Hij zit met je, jongen. Er komt een luchtschot. Ja. Het is kop van dromen. Rechts. Raak! Ja! Hij is de centen kwijt. Ja, ik moet je hut heen en ook eens keer. We dringen maar wel eens een beetje. Maar... Wat strooi aan? Nee, zelf ophalen. Ja. Zelf ophalen. Henk nog. Zelf ophalen en direct betalen. Hij wil rum in. Nee. Nou, dat kan. Jij bent de rum man? Ik ben er helemaal. Nou, je hoort al, ja. Ja, maar Wilt dan ik beter? Ja, dat wordt wel beter. Ja, zeker. Maar de hoort mooi waar, hè? ik heb mijn schip Zo is het hoor, dat is de kaart, roodkaart. Maar dan ben je weer nog. Dan ben je er al weer dagen. Waar of geen waar? Nee. Ja, het hier. Dit is moeilijk, hè. Dit is een hele afstand. Even de schouders lopen. Ik zou die jas Ja! Nee! Nou, tje. Nou gooit het ruurt er maar uit. Nou is het gebeurd. het slap als je gewoon. Oh. Dan moet maar bij een kraak op. Dus jij bent maar een ik man? Hij was mooi. Maar dit, René, dit is uw eerste 90 hier in de zowat. Wordt nou een peer bij, maar hij rent mooi die kant uit en hij rent nog een kiebetje erbij. Hè? Ja, hij laat die was. Oh, lijkt er ik wel eens. Ja, bij jou niet zijn vrouw, denk ik. Hier. Moet er niet in open. Ja, maak niet op. Hey. Moet niet in open. Hey, Die vrouw moet me helpen bij het pissen. Ja. Nou, ik ga het aan de schouder, hè. Ja, we er net vol met vast te houden. Hij dan schuld? Ah, dat is mijn broer, hè. Ja, zijn vrouw helpt met het pisje, maar ze wordt net zo volle vast te houden. Dat doen we wel met een pek. Zie je het mij weer.